Kreis umstrickt. Hast du mein Herz zu warmer Liebe entzündet? Hast mich in eine bessere Welt entrückt, in eine bessere Welt. Oft hat ein Seufzer deine Harfe entflossen. Ein süßer heiliger Akkord von dir. Denn Zeiten mir erschlossen, du holde Kunst, ich danke dir dafür. Du holde Kunst, ich danke dir. Sluiten we ons viertelweekend dat dit jaar in ongekend moeilijke omstandigheden toch tot voldoening van velen invulling heeft gekregen. Gezien de beperkingen die ons deze dagen opgelegd werden, hebben wij onze slotdienst vanavond wat uitgebreid met enkele zinvolle teksten, een lofpsalm, een evangelische boodschap en enkele voorbeden. We zijn gelukkig dat muzici van eigen bodem ook een mooie bijdrage zullen leveren in de persoon van Pascal de Vreeze, Guillaume de Vos en Hans van de Wallen en uiteraard onze titularis Geert de Pratere, die samen met zoon Pieter gisteren en deze morgen een merkwaardige prestatie heeft neergezet. Beginnen wij met de dankhymne, de klassieke lofhymne, Te Deum Laudamus, U God loven wij. Wij danken God andermaal om zijn goedheid ons bewezen in Jezus zijn Zoon, goedheid waartoe hij ons onderling wil uitzenden na deze viering. Te Deum laudamus, Te Dominum confitemus.
Alleluia, prijs de naam van de Heer.
Prees hem, dienaren van de Heer, die jullie werk doen in het huis van de Heer, in tempel en voorhof van onze God. Prees de Heer, ja, Hij is goed. Bezing zijn lieflijke naam, want Hij, de Heer, heeft Jacob uitverkoren, Israël gekozen tot zijn liefste bezit. Ja, ik weet, onze Heer is groot, groter dan alle andere goden. De Heer maakt alles zoals Hij wil, in de hemel en op de aarde, tot in het diepste diep van de zee. De wolken aan de einder, Hij trekt ze omhoog. Bliksems maakt Hij en daarbij de regen. Hij jaagt de wind uit zijn schuren. Wonderverschijnselen zond Hij over Egypte, over de farao en iedereen die hem dienden. Machtige volken heeft Hij verslagen, krachtige koningen verlaagd. Heer, uw naam blijft eeuwig. Uw roem gaat over van generatie op generatie. De Heer neemt de top voor zijn volk. Voor zijn dienaren is Hij vol medelijden. De goden van de volken zijn van zilver en goud, maaksels van mensenhanden. Ze hebben een mond, maar kunnen niet spreken. Ze hebben wel ogen, maar kunnen niet zien. Ze hebben wel oren, maar kunnen niet horen. Er leeft geen adem in hun mond. Hun makers zullen zijn zoals zij, evenals iedereen die op hen vertrouwt. Hulde aan de Heer, huis van Israël. Hulde aan de Heer, iedereen die hem vreest. Alleluia. Ave Maria, Pascal de Vries. In horror.
De Heer zij met u. We lezen uit het Heilige Evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Bij het afscheid aan zijn leerlingen zei Jezus: Dit is mijn gebod, dat gij elkander lief hebt, zoals ik u heb lief gehad. Geen groter liefde kan iemand hebben dan deze, dat hij zijn leven geeft voor zijn vrienden. Gij zijt mijn vrienden, als gij doet wat ik u gebied. Ik noem u geen dienaars meer, want de dienaar weet niet wat zijn heer doet. Maar u heb ik vrienden genoemd, want ik heb u alles medegedeeld wat ik van de Vader heb gehoord. Niet gij hebt mij uitgekozen, maar ik u. En ik heb u de taak gegeven op tocht te gaan en vruchten voor te brengen die blijvend mogen zijn. Dan zal de Vader u alles geven wat gij van hem in zijn naam vraagt. Dit is mijn gebod, dat gij elkander lief hebt. Prijzen wij het woord van de Heer. Aan het einde van deze ongewone viertelvieringen bidden wij om Gods zegen over de wegen die wij verder zullen gaan. Dat wij nooit de hoop laten varen in het besef dat God met ons gaat en ons het voorbeeld voorhoudt en de bescherming verleent van onze stadspatroon, getuige van Gods liefde. Laten wij bidden. Wij bidden u, verhoor ons, Heer. Dat wij nooit de moed opgeven in de ondervinding dat wij voor elkaar in staan, opkomen en als bondgenoten dezelfde weg ten goede gaan. Laat ons bidden. Wij bidden u, verhoor ons, Heer. Dat al onze geliefde overledenen thuis mogen zijn in het land van vrede dat wij doorheen onze eeuwenjonge traditie al willen voorbereiden. Laten wij bidden. Verhoor ons, Heer. When it's black, take a little time to hold yourself. Take a little time to feel around before it's gone. You won't let go, but you still keep on falling down. Remember how you saved me now from all of my wrongs. Yeah. If this love just feel it, and if this life will see it, this is no time to be alone. No. There's nothing else. Close your eyes and you might believe that there is somewhere out. Yeah. Open up your heart. Open up your heart to me now. Let it all come pouring down. There's nothing I can take. Life to see it, and if this love just feel it, this is no time to be alone.
I won't let you go. No, I won't let you go. Wij bidden, God, die uw eerste volk hebt uitgeleid naar een land van vrijheid en vrede, u die ons in Jezus de weg hebt gewezen van gezamenlijk geluk, van hoop op de uiteindelijke voltooiing, wees ons nabij, ook in onze tijd. Wek ons op tot nieuwe hoop en hernieuwde daadkracht om uw oproep tot verbondenheid dag na dag te beantwoorden, in welwillendheid en onderlinge zorg, in navolging van onze stadspatroon, de heilige Hermes, getuige ten einde toe van de gelovige boodschap van Jezus Christus, voorganger op al onze wegen. Amen. Les Misérables van Claude-Michel Schönberg, gevolgd uit hetzelfde werk Empty Chairs at Empty Tables.
There's a grief that can't be spoken. There's a pain goes on and on. Empty chairs, empty tables, where my friends will sing no more. Here they talked of revolution. Here it was they lit the flame. Here they sang about tomorrow, and tomorrow never came. From the table in the corner, they could see the very words that they had sung became their last communion. And on a lonely barricade at dawn, oh, my friends, forgive me that I live and you are gone. There's a grief that can't be spoken while it's a pain goes on and on. Phantom faces at the window, phantom shadows on the floor, empty chairs at empty tables, where my friends will sing no more. Oh, my friends, my friends, don't ask me what your sacrifice was for. Empty chairs and empty tables, where my friends will sing no more. We lezen nog eenmaal het Vierdelgebed 2020. Heilige martelaar Hermes, patroon en beschermer van onze stad, in deze moeilijke tijd doen wij bijzonder beroep op uw voorspraak. Bekom voor ons gezondheid naar geest en lichaam, dat wij u kunnen blijven navolgen in geloof en hoop, in zorgende liefde. Voor allen die onze wegen delen, dankzij Christus onze bevrijder, de weg, de waarheid en het leven, voor tijd en eeuwigheid. Amen. Sint Hermes, bid voor ons.
bereit mein Mut. Were you there when they nailed him to the tree? Were you there? Aan alle werkers en medewerkers die op welke wijze ook hebben bijgedragen om het onmogelijke te realiseren, een zinvol viertelweekend onder extreme beperkingen, betuigen wij tot slot onze grote dank. Dit was een viertel om nooit te vergeten, hoewel wij mensen vergeten snel. Als je ziek bent geweest en eindelijk weer gezond, dan stap je weer in het gewone leven en geleidelijk aan ga je vergeten hoe ellendig je je hebt gevoeld en wie je overeind hebben geholpen. Als iemand je een weldaad heeft bewezen, gaat het leven verder en heel lang denk je er niet meer aan. De hardnekkigheid van de huidige viruskwaal zal ons nog een tijd behoedzaam doen leven. Maar zullen wij de grote lering van deze tijd wel onthouden? Dat de mens en de mensheid niet autonoom op zich kunnen bestaan, maar relationeel in verbinding. Voelen wij al niet aan dat het heimwee naar consumptie en winst, winst beperkt tot sommigen, individueel of collectief, alweer de kop opsteekt. In onze beste vrienden hier en thuis weten wij al lang dat het hoogfeest van de drie-ene God van liefde verbonden is met het hoogfeest van de vriendschap. We moeten niet ver zoeken om een remedie te vinden tegen de vergetelheid van het wezenlijke, het geloof in de liefde en de praktijk van de verbondenheid.
Op voorspraak van Sint Hermes vragen wij tot slot Gods zegen om elkaar dagelijks tot zegen te blijven. Nadien sluiten wij de kring van deze originele viering van het loflied Te Deum Laudamus, gaan we over naar een laatste Alleluia in dezelfde stijl, met dezelfde inhoud. Alleluia betekent loof God. Tot vrede en hoop gezonden, zegene u allen, de God die er is, de drie-ene God van liefde, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. We beluisteren het Halleluja van Leonard Cohen. But you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight overthrew you. She tied you to a kitchen chair, she broke your own, she cut your hair, and from your legs she rode the who are true to you. It's time.